Goedenavond iedereen, we staan hier in Café d'Anvers, midden van de Rosse buurt van Antwerpen. En vanavond is er een nieuwe editie van Easy Fuck. Bij mij staat Cedric, de organisator van Easy Fuck. Hallo. Dag Stijn. Kunt je ons eens vertellen wat Easy Fuck juist inhoudt, hoe dat je daarmee begonnen bent? Ik ben daarmee begonnen, ja, moeilijke vraag eigenlijk. Uit het wilde weg eigenlijk. Ik wil gewoon feestjes doen, elektrogetint en ja, in die tijd elektroflesgetint in Leuven. En zo is dat begonnen. En ja, nu is dat Café d'Anvers, HBO, binnenkort ook in andere steden, een label en dergelijke. Je hebt Dief Schwarz gehad, ja. Swayzak, Ellen Alleen. Is er nog iemand die je eigenlijk zou willen hebben? Ja, zeker. Claude van Strook en Extra World. En gaan we die... komen ook. Wanneer juist? Normaal gezien is dat eind april ergens. Perfect, dan zijn wij er ook terug. Super. Bedankt. Wat vind je ervan? Super, hè? Echt geweldig. Favoriete DJ hier? Sorry? Heb je een favoriete DJ? Siskit toch wel. Siskit? Ja, echt. Feest? Ja, super, echt. Maar hij is toch niet bezig, hè? Nee, maar ik wacht, hè. Je wacht. Amuseer je dan nog. Bijna half zes. Wat vond jij ervan? Heel goed, schitterend. De Kim was het beste, hè. Wie vond je het beste vandaag dan? Het en Kim.
Naast mij Ed van Ed en Kim, maar deze keer zonder Kim. Viel het wat mee? Ja, het is toch wel wat moeilijker zonder Kim. Want stress wat meer, omdat je wat snelle platen zelf moet zoeken. En als je dan weer te veel platen meeneemt dan altijd, dan ben je ze niet meteen, dan stress je nog harder. Maar het viel wel mee, het is wel goed. Nog iets, binnenkort terug Breakdown. Ja. Kun je daar iets over zeggen? We hebben een nieuw concept gelanceerd, Breakdown Café. En dat was vorige week de eerste editie en dat was 450 man. Dik feest. En de volgende keer is 6 januari met Starsky & Tonic. En dan is het 3 februari een grote Breakdown met 3 zalen. 1 zaal Drum & Brace met Shy FX. 1 zaal Electro Electronica met Apparaat. En 1 zaal House met Raoul. And guests.